Hallo, ik ben Even. Boogschieten is mijn hobby en ik ga jullie vandaag tonen hoe je een boog maakt. Een tak zoeken is het eerste wat je moet doen voor een boog te maken. Ik zoek een tak die recht genoeg is, die niet te dik is en ook niet te dun. Dat die stevig is en niet dood, dat hij nog leeft en jong is. Die is veel te hard. Dit vind ik een goede tak. Hij is mooi recht. Hij is van onder iets te dik, maar van boven is hij goed. Daar is hij mooi mijn dikte. Hier is hij te hard, maar daar is hij beter. Dus dan doe ik hier een stukje af tot en met daar. Ik ga nu met mijn mes al de zijtakjes eraf doen die in de weg zitten. Ik snij weg van mij en ik let op zodat ik niet in iets anders zit. Zodat ik niet in mezelf zit ook. Dit is goed, mijn maat is ongeveer even groot als mij. Ik ben die laatste knobbeltjes er nog aan het afdoen met het mes, zodat ze mooi vlak zijn. Ik duw er nu van bovenop om te kijken langs welke richting hij plooit. Hij plooit nu langs die kant. En omdat hij langs die kant plooit, moet ik de gaatjes in die richting boren. Het is niet echt bushcraft, maar het werkt wel. En nu ga ik een knoopje leggen zodat het niet weggaat. De touwen zijn erdoor. Nu moet ik de tak plooien en er een knoop in leggen. Dit is het moeilijkste stuk van heel de boog maken. Het is nu gespannen en dat is goed. Hij staat ook wat krom, dus dat is eigenlijk perfect. De boog is af, maar wat missen we nog? De pijl. Deze tak is heel goed. Hij is mooi recht en hij is heel stevig. Je mag niet overal levende takken afsnijden, maar hier heb ik toestemming voor gekregen. Ik ga er nu een groefje in maken, zodat het touw gemakkelijk in het groefje blijft zitten. Ik ga hem nu schillen. Het moet niet, maar ik vind het wel handig. Ik ben nu een punt aan het maken. Je moet er wel op letten dat je nooit op een mens of een dier moet richten. Voilà, de pijl is af. En dan nu het spannendste stuk. Gaat het werken of niet? Yes!